ik ben meestal goed voorbereid op gesprekken en zo. Maar deze keer dus helemaal niet. Maar ik vind het hartstikke leuk. Hey, hallo. Nee, ga maar lekker zitten. Oh. Ga maar lekker zitten. Oeh, kijk nou. Gaan we eens een beetje omdraaien. Ja. Nou, lompa. Ik ben een beetje flabbergasted. Marco, jij hebt net uit handen van de burgemeester een pluimpaggadder gehad. Wat doet dat met jou? Ja, ik zei het net al, ik was volledig flabbergasted. Die zag ik niet aankomen. En ik ben meestal goed voorbereid op gesprekken en zo. Maar deze keer dus helemaal niet. Maar ik vind het hartstikke leuk. Ik ben er heel blij mee. Ja. Ze heeft natuurlijk ook heel veel voorgelezen over waarom je die pluimpaggadder hebt gekregen. Waar ben je het meest trots op? Goh, eigenlijk alle dingen die ik gedaan heb vind ik allemaal leuk. Anders dan doe ik ze niet. Ik vond het zelf heel leuk om in de dorpsraad actief te zijn. Daar heb ik best heel mooie dingen gerealiseerd. Met elkaar uiteraard. Ja, ik vind de omroep ook hartstikke leuk. Ik vind het ook heel leuk om op de buurtbus te rijden. Ja, ik vind het allemaal leuk. Dus het is niet echt iets waar ik van zeg van ja, dat is het nou alleen maar. Is er nog een moment van al die dingen die jij doet waarvan je zegt, ja, die is me het meest dierbaar gebleven? Nou, we hadden het er net in het gesprek met de burgemeester over dat ik ben buurtbuschauffeur. Hè? En op een bepaald moment ben ik een programma begonnen waarin ik gesprekken voer met mensen in de buurtbus. En het idee erachter was, ik voer nog steeds echt hele leuke gesprekken in de buurtbus. En de mooiste gesprekken zijn de volledig onverwachte gesprekken. En nou ja, dat kan niet in een tv-format. Dat lukt je gewoon niet. Maar dat heb ik dan een beetje proberen te benaderen met dat televisieformat. Dat vond ik heel leuk. Ik vind het eigenlijk wel jammer dat we dat niet meer doen op dit moment. Maar het kost ook heel veel inspanning om dat goed te maken. En in de toekomst? Ja, ik blijf de omroep doen, als dat mag tenminste van de omroep. En dat geldt ook voor chauffeuren, maar dan moet ik ieder 3 jaar gekeurd worden. Ja, voor hetzelfde geld zeggen ze, mag niet meer. Nee, maar dat kun je ook heel lang volhouden. Ik heb collega's bij de buurtbus die zijn volgens mij al eind 70 of zoiets. Dus die rijden ook altijd nog. Dus dat moet lukken. Dus ja, nee, ik blijf aan de gang. Daar ga je dus voor die leeftijd. Laat me maar ja zeggen. Ja.